De toonladder van sol groot heeft één kruis, dus één zwarte toets. En dat kun je onthouden door te denken dat een soldaat, namelijk de noot sol of de soldatennoot, dat die een geweer vasthoudt. Eén geweer, dus één kruis. En dat gaat als volgt. Dus sol groot heeft één kruis, namelijk fa kruis. Met de rechterhand. Duim. Haasje over. Dus de toonladder van sol groot heeft in de rechterhand net dezelfde vingers of vingerzetting als die van do groot. Ik ga het nog eens opnieuw doen. Maar nu ga ik het over twee octaven doen. In plaats van mijn pink speel ik terug mijn duim. En ik kan weer verder spelen. Duim op do. Tot aan de sol. Dus haasje over hier. En nu vierde vinger op de fa-kruis. Ik zal het nog eens opnieuw voordoen. Fa-kruis op de vierde vinger en dan de duim. Derde vinger. Vierde vinger. Derde vinger. Dat is de toonladder van sol groot of G majeur met de rechterhand alleen.